Ja, dames en heren, iedereen weet dat je van spinazie sterk wordt. Maak kennis met Studio Spinazie, zou ik zeggen, want daar wordt u sterk van. Onder het motto, wie verzint nu zoiets, timmert Spinazie al jarenlang aan de weg. En onlangs zijn ze ook nog eens verhuisd van hun pand op het Keizersveld naar het zogenaamde Freulikeshuis. En namens Studio Spinazie, Willy Voeste, dames en heren. Ja, Willy, de vraag die jullie denk ik wel regelmatig te horen krijgen is: waarom in godsnaam de naam Studio Spinazie? Ja, die krijgen we regelmatig inderdaad. Nou, toen we bijna 10,5 jaar geleden zijn begonnen, Milton en ik, toen waren we op zoek naar een naam die onderscheidend was, mag ook wel voor een reclamebureau. En we zochten eigenlijk een naam die bleef hangen, maar waar ook onze klanten, zeg maar, die moesten sterker worden als ze met ons in zee gingen. Dus vandaar ook Spinazie, want daar word je sterker van. Ooit eens een keer Popeye bedacht, hè, dat is bedacht, om kinderen meer spinazie te laten eten. Dus dat is een marketingtruc geweest. Dus we vonden het ook wel leuk om die link te leggen. Spinazie, word je sterker van. En dan Studio, om toch een beetje de branche aan te geven waarin wij opereren. Dus vandaar Studio Spinazie. En nu weet iedereen dat dus. In Venray in ieder geval. Ja, jij en Milton, die zei al, Milton Cavus zijn binnen het Venrayse de gezichten van Studio Spinazie. Maar werken daar nog meer mensen? Ja, we zijn inmiddels gegroeid met in totaal met 5 mensen. We hebben eigenlijk ook wel vast altijd een stagiaire. Meestal van Sint-Lucas in Bokstel. En ja, dat is eigenlijk het team. En iedereen heeft zo zijn eigen kracht daarbinnen. Ja, wat is jouw kracht? Concepten, creatief denken. Als het maar niet over gestructureerd gaat en dat soort dingen. Dat past niet bij een creatief. Dat mag Milton dan? Dat mag Milton, ja. Maar wat doet Studio Spinazie dan om hun klanten sterker te maken? Kun je daar een voorbeeld van geven? Ik denk waar wij ons in onderscheiden is zeg maar dat wij altijd op zoek zijn naar de creatieve oplossing. We kunnen heel goed luisteren wat een klant graag wil, wat hij zoekt. En wij zoeken altijd iets onderscheidends, waardoor dat zo'n klant ook echt op gaat vallen. Ja. En dat de boodschap daardoor dus ook goed overkomt. Ja, kun je daar ook een praktisch voorbeeld van geven? Misschien zonder naam? Nou ja, we hebben een aantal jaren geleden al, iedereen kent ze misschien nog wel, in Venray staan ze nog wel, de schapen op de kop, zeg maar. Dat hebben wij ooit bedacht. Dat was eigenlijk de vraag van toen Pascalis ophield te bestaan, dacht men dat er dus geen verslavingskliniek meer in Venray was. Maar de GGZ had die gewoon overgeplaatst naar een andere locatie, het Vincent van Gogh Instituut. Alleen dat wist niemand en ze hadden dus inderdaad leegstand. En toen moest er iets bedacht worden om toch onder de aandacht te komen voor die verslaving. Mm-hmm. En toen hebben wij dus 2 weken lang overal door Noord-Limburg schapen op de kop neergezet. Heeft de krant gehaald, mensen gingen afvragen waar is dat van. En na 2 weken zetten we de boodschap erbij, LAM, verslavingskliniek, nog wat. En het ging dus over inderdaad als je alcoholverslaafd was en dat soort dingen. Ja. En dat heeft enorm geholpen, want inmiddels zitten ze helemaal bomvol. Ja, of dat nou goed nieuws is? Nee, dat weet ik ook niet. Dat weet ik ook niet, maar ja, het heeft wel gewerkt, dus ja. Ja, ik hoorde jou net al zeggen, Studio Spinazie ook een reclamebureau. Ja. Maar zijn jullie alleen een reclamebureau of is het eigenlijk veel breder dan dat? Ja, het is natuurlijk wel breder. Mensen vragen soms, zijn jullie communicatiebureau, een reclamebureau? Kijk, ja, het gaat er gewoon om, communicatie is een boodschap overbrengen. Dat is het. En reclame is ervoor zorgen dat je meer omzet haalt, je marktaandeel vergroot. Dat doe je met reclame. Maar eigenlijk breng je dan een boodschap, maar dan commercieel. En eigenlijk maakt het voor ons niet zoveel uit of je nou communiceert, dus of je een brochure uitbrengt waarin je een verhaal vertelt, of dat je wilt dat mensen weten dat jouw vlees in de aanbieding is. Dat maakt niet zoveel uit. Het gaat er ons gewoon om dat je dus opvalt tussen al die boodschappen. Ja, en daar zorgen wij voor dus door onderscheidend werk te leveren en creatief te denken. En of je dan een reclamebureau of communicatiebureau genoemd wordt, dat maakt in principe niet uit, want het gaat gewoon om dat die boodschap over wordt gebracht. Wie zijn jullie opdrachtgevers? Ja, verschillende opdrachtgevers, dat is van klein tot groot. Wat is groot dan? Otto, Workforce werken we veel voor, de Maaspoort, Schouwburg Venray, Leolux. Ja, het zit eigenlijk gewoon wel
breed dus hier in de groot regio. En klein is dan eenmanszaken. Eenmanszaken, maar ja, dat is net zo leuk, want het gaat gewoon om, om dat creatieve vraagstuk en daar kunnen wij ons in bot vieren. Nou ja, goed, jullie hebben waarschijnlijk, of ik denk dat ik dat wel mag zeggen, een aantal creatieve pareltjes uit de hoge hoed getoverd. Wat is volgens jou de allermooiste? Waarvan je zegt dat ik dat zelf verzonnen heb. Niet te bescheiden, Willy. Nee, wat ik net al zei met die schapen, dat was natuurlijk wel een enorm succes. We hebben ooit een keer ook vrijwilligers moeten werven voor de brandweer. Hier, want die hadden ook een tekort. Alleen daar zitten heel veel beperkingen aan, want die mensen kun je niet gaan werven in Panningen, want dan zijn ze niet op tijd bij de kazerne. Nee, dan. Dus je hebt een hele beperkte groep. En toen hebben wij, zeg maar, toen was het destijds nog, volgens mij Jos Waals was toen nog, die heeft... toen hebben we eigenlijk allemaal kartonnen zwaailampen laten maken. Toen hebben we alle parkeerplaatsen in Venray hebben we overal op het dak van de auto's kartonnen zwaailampen geplaatst. En die mensen kwamen dus terug van het winkel en die zagen, wat is dit dan? En toen haalden ze die eraf en die zaten met zuignapjes heel zorgvuldig vast. Toen klapten ze open en stond er van, in iedereen schuilt een brandweerman. En dus eigenlijk hadden we hun auto tot brandweerauto omgetoverd. En dat heeft ook weer heel veel vrijwilligers opgeleverd. Ja. Dus dat is goed, wat zou mijn volgende vraag zijn? Heeft het ook wat opgeleverd? Want dat is sommige dingen zijn daarin niet meetbaar of het echt succes heeft. Maar ja, sommige dingen ook wel. Verkoop is direct meetbaar, maar naamsbekendheid is natuurlijk wel lastiger. Dan moet je al onderzoeken gaan doen. Maar ja, het heeft wel altijd wel effect. Dus als u op zoek bent naar creatieve oplossingen, wellicht een idee om een keer hier aan te kloppen. Jullie zijn onlangs, werd net ook al genoemd, verhuisd van het Keizersveld naar het Fruilekeshuis, zoals we dat hier in Venray noemen. Waarom? Was een prikkie. Nee, grapje. Nee. Daar gaan we geen woorden over vuil maken. Nee. Het wordt alleen maar uitgezonden op tv. Nee, maakt verder niet uit. Ik weet dat er een wethouder in de zaal zit. Het is een schitterend pand. Wij zijn allemaal Venraynaren. Confiance, het andere bedrijf waarmee wij het pand hebben betreden, is ook een Venrays bedrijf. Wij houden van Venray. Wij vonden het een fantastische plek. Ja. En wij waren van mening dat dat behouden moest blijven. Het moest zijn waarde behouden, het moest zijn statigheid behouden en zelfs, het was echt onderkomen. Dus het was ook echt geen prikkie, want er moest echt enorm veel aan gebeuren. En dat hebben we gedaan, we hebben het weer helemaal in zijn staat teruggebracht. En de reden waarom wij daarheen zijn verhuisd, als je het pand ziet weet je wel waarom. Het is natuurlijk een fantastische locatie. Je kijkt uit over het groene park achter tegen het gemeentehuis. Ja. En het past gewoon meer bij ons. Ja, goed, jullie hebben onlangs een opening gehad en toen is het pand ook opengesteld voor bezoekers. Ja. Maar ik kan me voorstellen, ook misschien na vanavond, dat mensen denken, ik wil dat pand een keer bekijken. Is dat mogelijk of moeten ze dan eerst gewoon... Nee, het is geen museum meer. Nee, het is echt kantoor. Nee, het kan natuurlijk altijd. We krijgen ook wel eens mensen die aanbellen die vroeger daar heel veel vrijwilligerswerk hebben gedaan namens het museum. Die toch nog heel even een blik willen komen werpen. En natuurlijk ben je altijd welkom. Maar er moet natuurlijk wel gewoon gewerkt worden. Dus, goed zo. Ja, nu dit prachtige pand omgetoverd is tot jullie nieuwe werkplek, is er dan ook weer ruimte voor nieuwe plannen aangaande jullie bedrijf? Zoals je net al aangaf, Milton en ik zijn natuurlijk de gezichten van Spinazie. Maar dat moet natuurlijk niet altijd zo blijven, vinden wij. Dus we zijn ook wel op zoek naar mensen die jong van geest blijven en dat gezicht misschien ook kunnen zijn. En als er ergens een keer... Dus dit is eigenlijk een oproep... jullie zijn niet echt een vraag. Nee, we zijn niet echt, wij zijn daarvan bewust dat dat ooit een keer zal plaatsen. Dus wij moeten er wel op voorbereid zijn. Want anders blijf je niet jong en fris. En wij hopen natuurlijk nog lang te zijn en creatief te zijn. Maar soms haalt het tijdje in. Dus dan moeten we voorbereid zijn. Nou goed, stel dat er ooit een nieuw jong gezicht is, die komt gewoon hier aan tafel zitten. Spreken we dat af. Dames en heren, Willy Voeste, dankjewel.